Fietsvrienden, hallo. Ik weet niet hoe dat bij u zit, maar ik zit dus hier al klaar in de zetel. Hè. Want morgen is het zover. De Ronde van Vlaanderen. De gedachte alleen al aan die wervelende start in Antwerpen. Weet je nog de voorbije jaren? Nee, dat bedoel ik niet. Maar dit en dit. En dan die epische arrivée in Oudenaarde. Wow, across the line. I think it was Van der Poel. I think it was Van der Poel. Dit jaar. Is het weer hier te doen? En oprecht, ik wou dat al morgen was. Ik kan niet wachten op dat startschot. Maar eerst toch even checken of mijn favoriet er klaar voor is. Ah, hey. Hey, that's delicious. Ja, daar ben je. Hallo, dag Wout. Hoe is het met u? Goed, goed. Deze is Kenny Swoit, de winnaar van Omroep Nieuwsblad. Bartje van Alman, ten de klaar. Dag, hey, Linde. Ciao, Alberto. Ciao. Hey, dag Linde. Hallo, hallo. Dag Teunske. Goeiemorgen. Hoi. Dag Linde. Hallo. Hoe is het? Super, hè. Bonjour, Julien. Comment ça va, merci. Hello, Cicely. How are you? I'm good, thank you. Ready for Flanders. Linde. Sorry. Amico mio. Wat maakt die ronde nu zo speciaal? Ik denk, iedere jonge coureur heeft in zijn dromen. Ik wil ooit de Ronde van Vlaanderen winnen. Het is de wedstrijd waarvoor ik als kind ben beginnen koersen. Ik krijg gewoon van in de start tot aan de finish met een smile op mijn gezicht. C'est la brume dans les monts, la douleur et à bloc. De lucht van patat, bier, waar je doorheen rijdt. I left a little piece of my heart in Oudenaarde. Het is de enige koers dat ik nog nooit gemist heb in mijn carrière. It's the most important the most beautiful race. I mean, the butterflies in your stomach and you're like, this is the day, you know, we've been waiting for so long. And you're in the race, oh, it's just like, full on! Ik hoop dat de week er snel af gaat morgen. Wat maakt de ronde speciaal, ja? Het is omgekeerd. Ik geef nooit up in de ronde. Nooit geef ik up in de ronde. Heb je een boodschap voor het publiek thuis? Ja, blijf thuis, kijk voor tv. Dankzij jullie effort om thuis te blijven, kunnen wij koersen. En kunnen jullie nog altijd van de koers genieten. Na de koers kunnen we altijd nog altijd best op tv te zien. Gewoon van Nieuwkerk zal het allemaal wel uitleggen en aan elkaar praten. Ja, probeer het thuis gezellig te maken en ons toch aan te moedigen. Een dasje luieren in de zetel en over de middag maar barbecue en hangsteken, pintje erbij en genieten van de koers. En in het zachte roes een stukje taart. En het zachte roes een stukje vleestaart met een koffie. Geniet ervan en... Mag er dus een schone pas zondag van. Wout, hoe schoon zou dat zijn mocht jij aan dat klein Georgeke over een paar jaar kunnen vertellen van kijk, dit was de papa bovenop het podium van de Ronde van Vlaanderen in het jaar dat jij geboren bent. Dat klinkt als een sprookje natuurlijk, dus daar teken ik direct voor. Geen kans dat jij het wordt, dief. Maar moeilijk. Maar ja, wie weet. Ja. Walter Plankaert zei altijd, je weet nooit dat een olifant een huizen pakt. Don't tell the others, but you are my favorite. Kijk. Toi, je mon numéro 1. No. Ah oui. Ik supporter zondag voor u. You are my absolute favorite. Oké. Okay. Oh, thanks Linde. I will fucking do my fucking best. I can't wait till Sunday. Mijn topfavorieten, dat zijn jullie, hè. Ik duim voor jou. Jij bent mijn absolute topfavoriet. Dankjewel. Jij bent echt mijn absolute favoriet. Ik ga mijn best doen. Mijn uiterste best. Voor zondag zet jij mijn absolute nummer 1. Oh, bedankt. Dat apprecieer ik echt. Jij zet mijn topfavoriet. Oké, okay, is goed. Dankjewel. Zet al mijn geld op u. Als ik ontdek dat je dat tegen meer hebt gezegd. Jij bent mijn topfavoriet, hè, voor zondag. Dat is goed. Mijn favoriet zet jij, hè? Dat weet je. Jij bent mijn topfavoriet. Ik heb niet gelegen, Linde. Ik zeg dat nu niet tegen iedereen, maar jij bent mijn absolute favoriet. Ik sprak Jasper daarnet. Ja, best het. Doe me hè. Tutto il giorno ci fanno il tifo. Per me è la corsa più bella che ci sia a Fiandre. Sì. You understand? No.